Nou, even een update. De radio, ik had het hele spul eruit. Dus het is een beetje in bende. Maar zoals ik in mijn vorige short al zei, op het moment dat ik de richting op wijs rond die, dan ging dus de achteruitrijcamera die ging on. Nou, je zet er dus alle tritsjes, maar dan blijkt dus, want ik hier die achteruitrijcamera, die hik dus, hier stiende hoornleiding trouwens, hè. Die hik je ergens voor, hik die uithellen. En daar moest dus de camera kappelen. Maar dat wie dus het foutje. Dat is helemaal net nodig blijkt. Kortom, er zitten eigenlijk 4 te volle dinkjes zitten erop. 4 te volle kabeltjes. Dus ik had er ook verschillende oorhellen trouwens. Er zit bijvoorbeeld ook nog er zit een splitter in voor de DAB. Nou, ook net nodig. Want ik ga nu die DAB, die hak erop en hij doet het prima. Hij zegt, ja, die is trouwens, die is steken, dus er moet een nije niet op. En dat had een meidje met het feit dat er daar vers zit. En ja, dit ruikt maar eruit, omdat er een bast in zit. Dus dat weer de reden. Nou, kortom, alles zit er weer in. En hij doet het als salve, zeg ik maar zeggen. Ik vind eigenlijk wel een denkje, en dat is dat ik denk, loeihiet wordt. En gewoon, nou ik hem net aan haar ek. Dus dat vind ik toch wel een, dat baart mij een beetje zorgen. Je kan zuiver een aaien bakken. Dus die kabels die maak ik al rond de gang. Maar dan neem ik gewoon dat hij een heel grote stroom fret op een of andere manier. Dus ja, je lijst die hoorn net heel lang op. Mocht je weten wat je mee aan de hoorn is. Ja, laat het dan weten. Maar ik vind het heel erg raar dat het ding zo heet wordt. Is trouwens er nooit oorzaakt. Dus ik kan alle kabels draaien en alleen de voeding, dan wordt er echt heet. Nou ja, ik ben lang blij dat het spul het weer doet. En ik zeg maar, er zijn testen. Zelfs de routeplanner die doet het perfect, die mag wel updaten. Maar goed, het is in ieder geval de Dynafin is het. Dynafin radio. Nou, mooi ding, niks mis mee. Maar blij dat hij het weer doet. Oh ja, en ik ga alweer reacties krijgen. Dus blij dat je in ieder geval al je heen blijven. Hey, laters.